En ik hou deze presentatie omdat ik onderdeel ben geweest van het Inwoners Forum. Wij hebben in totaal 33 adviezen opgesteld met ons allen, met de 100 bij ons samen. Nou, ik ben Angela Rook, ik ben 23 jaar, ik studeer archeologie en ik woon in Almelo. Je was samen met Ingrid Kolkman lid van het Inwoners Forum over duurzame energie in Twente. Wat heeft jullie groep gedaan? Nou, wij zijn samengevoegd. Wij waren ouderen, er waren jongeren, zoveel mogelijk representatief uit heel Twente. En wij zijn 3 dagen in Hengelo geweest. Daar hebben wij op de zaterdag uitleg gekregen over het klimaat. En er is ons gevraagd om daar vanuit daar adviezen te geven. Omdat ze er zelf eigenlijk niet meer zo heel goed uitkwamen en zich afvroegen wat de burgers er nou echt van vonden. En wij zijn onderverdeeld in kleine groepjes. Per klein groepje hebben we 3 adviezen uitgegeven, waar uiteindelijk we met alle 100 man op hebben gestemd. En zo hebben wij de rest een beetje ondersteund. Hoe hebben jullie de 3 zaterdagen beleefd? De 3 zaterdagen waren heel druk. Het was wel heel veel informatie, omdat je natuurlijk wel wat moet weten voordat je een advies uit kunt brengen natuurlijk. Maar het was wel, voor mij persoonlijk vond ik wel dat ik er heel veel dingen uit heb geleerd. En ik vond het ook heel fijn dat wij als burger mee konden helpen in wat de raadsleden uiteindelijk over ons eigenlijk moeten gaan besluiten. Kun je een voorbeeld geven van een advies dat jullie hebben geformuleerd? Om de windmolens en de zonneparken te plaatsen op plekken waar sowieso al overlast is. Bijvoorbeeld langs snelwegen en dat soort plekken. Je hebt tijdens de presentatie en de raad verteld dat je zelf als burger heel weinig informatie hebt over duurzame energie. Ja, dat klopt. Ik vind dat de informatievoorziening naar de burgers toe, vanuit het Rijk en vanuit de gemeentes, vind ik dat dat beter kan. Wat gaat er met jullie adviezen uiteindelijk gebeuren? Nou, onze adviezen die worden of meegenomen in REST 2.0. Of... Kun je zeggen wat REST 2.0 is? De REST 2.0 is het vervolgstuk wat ze nu aan het schrijven zijn over hoe ze verder willen hier in Twente met de duurzame energie. En onze adviezen worden daarin meegenomen. Als onze adviezen daarin niet meegenomen kunnen worden, omdat het bijvoorbeeld gewoon wettelijk niet kan of vanwege andere problemen, dan wordt ook dat uitgelegd aan de burgers. Er wordt uitgelegd van nou, dit kunnen wij niet doen omdat dat niet kan. Hoe zal de provincie Overijssel reageren op jullie adviezen? De provincie Overijssel, ik zou niet zo heel goed weten hoe zij daarop zouden reageren. Wij hebben uiteindelijk dit met de rest gedaan. En niet met de provincie Overijssel. Ik heb hier ook aan de raadsleden van de gemeente Almelo heb ik de presentatie gegeven. Dus hoe de provincie daarop zou reageren, dat zou ik niet weten. Wat is voor jou persoonlijk en voor Inge Kolkman het belangrijkste advies? Voor mij persoonlijk is de informatievoorziening. Omdat ik zelf, nadat ik zoveel heb geleerd op de inwonersforum, heb ik ook meer duidelijkheid over het klimaat en vind ik het ook belangrijker. Komt er nog een vervolg op het inwonersforum? Daar weet ik op dit moment niks van, maar ik hoop het eigenlijk wel. En als dat komt, dan meld je je weer aan? Ja, dan ga ik me weer aanmelden. Want? Want ik vind dat ik daarin wel wat kan bijdragen, ook omdat ik in het vorige inwonersforum heb gezeten en dat ik dus al wat informatie heb. Daarnaast vind ik ook wel dat 3 dagen is heel kort. Ik vind dat we eigenlijk veel langer mee zouden moeten lopen. Dankjewel. Ja, u ook bedankt.